beeld van oudere heren die dan met een sigaar in hun mond rustig toeren in een mooie sedan, klassiek uitgevoerd, hè, in donkergroen met bruin leer en dan knop dit ding door. De Jaguar XKR. Ja, en in deze uitvoering vind ik het echt een bloed en bloedgeil ding. Ik heb er geen ander woord voor. Hoe gaaf ziet deze eruit? En veel dikker kan zo'n XK eigenlijk dan ook niet worden. Dit is de XKR. Er zit een 5 liter V8 in het vooronder. Met supercharger. Dus 510 pk, 625 Nm. We hebben dit blok al eens geprobeerd in een XFR en ook in een Range Rover. En ja, beide keren en deze keer ook weer. Het is gewoon perfect. Nou ja, perfect. Hij verbruikt dan ook brandstof en het is natuurlijk best duur om te kopen. Maar verder, super. Klinkt goed, trekt bij alle toerentallen, levert een waanzinnig vermogen. Wat kan je nog meer wensen? Ook het uiterlijk. Ja, ik vind dit gewoon erg gaaf. In het wit, staat hem gewoon goed. Zwarte wielen, hoogglans. Ja, dat zou je nu niet zeggen op die beelden, want ja, die auto is echt no time onwijs gehoor. Dit is echt zo'n auto dat je even naar het raam loopt om gewoon even te kijken. Ik stond er mij voor de deur en dan even zo door het raam zo. Ja, hij staat er nog. Gaaf. Wat een ding. Echt 10 punten voor het uiterlijk, absoluut. En ook het interieur, het is een zwart interieur. Niet heel stemmig natuurlijk, maar wat witte stiksels in het leer, gewoon allemaal wel heel erg mooi. Je hebt hier wat knoppen om het navigatiesysteem en de verwarming te bedienen. En ja, dat is net niet helemaal intuïtief. Je doet ook vrij veel via touchscreen. En ja, op een iPhone fantastisch. En voor een navigatiesysteem in een auto is dat toch een nadeeltje. Omdat je gewoon echt moet kijken wat je doet. Ongetwijfeld went het, want in het begin had ik er ook meer moeite mee dan nu al. Maar ja, kan net even een tikje beter. Met die 510 pk aan boord verwacht je natuurlijk ook topprestatie. Nou, die levert hij ook. 4,8 seconden naar de 100. Topsnelheid, normaal gesproken op 250 op grens. Maar Jaguar was aardig om deze met het speedpack uit te rusten. En dan wordt de topsnelheid wat opgerekt naar 280. Nou ja, dat is voldoende voor op de A2. En ook voldoende voor op de A4. Met het verdwijnen van de X-Type hebben eigenlijk alle Jaguars weer de aandrijving waar dat hoort. Namelijk op de achterwielen. Dus de XK heeft dat natuurlijk ook. Ja, het is niet heel vrolijk herfstweer. Een beetje vochtig, een beetje nat soms zelfs. En koud. Ja, dan merk je dat die auto wel even moeite heeft om alle pk's zeg maar, op het weg kwijt te raken. Het hebben van tractie wordt dan ook een beetje aan-uit, zeg maar digitaal. Zeg maar, als je hem verbreekt, nou, dan blijft die V8 ook gewoon gaan. Als je dan heel even lift, dan pakt hij weer en dan gaat hij ook gewoon. En dat maakt het ook wel moeilijk om onder deze omstandigheden daar maar echt mooie drifts neer te leggen. Het zou beter kunnen, maar mij. Nou ja, we blijven gewoon oefenen. Natuurlijk hangt er ook een prijskaartje aan dit alles. Deze geteste uitvoering, dik 173 mil, is een heleboel geld. Maar standaard XKR voor net geen 150.000 euro. En er is ook een reguliere XK met een 5 liter V8. Dus dat zal ongetwijfeld ook lekkerder vandoor stampen. En die kost 124 mil plus minus. Wil je hem als cabrio? Kan ook. Lekker voor in de zomer. 10 mil meer. Zo nog even in aan het cruisen ben ik, ja, deze auto klopt wel. Weer mooie bedieningselement voor de automatische versnellingsbak, Jaguar Drive Select of wat ik voel dat ding heet. Bediening voor de elektrische stoelen, ook gewoon goed en het ziet er mooi uit. Deze auto lijkt zeg maar in alles wel te kloppen. Op misschien dat touchscreen navigatiesysteem na. Maar hij heeft wel stuurwielverwarming. Zo. Ik kan niet verwachten wat ik het ooit zou zeggen, maar het is echt heel erg lekker. Lekkere warme handen. Warm.